In de Jeswalker zwalken wij in 6 afleveringen door de Friese Jes-natuur. En het doen we net alleen, maar met beheerders en vrijwilligers die het haar thuis vielen in deze natuur. Als je het over de Jest in de natuur hebt, dan liggen de Waardeilanden zuiver op de frontlinie van die Jest-natuur. Maar de invloed van de zee en het waar wat bij die Jest jaart. Die verhaal die verkennen wij in deze aflevering en dat doen we op Schielge. En we beginnen hier, om de eind, of misschien wel het begin van het eiland. Net maar één, maar met 2 boswachters. Goedemorgen, heren. Hey. De uiteinden van de eilanden zijn meestal bijzondere plekken. We zijn hier op de Bosplaat, Remy. Is deze plek ook bijzonder voor jou en zeker in dit jaargetijde? Deze tijd van het jaar is het mooi dat je hier echt bijna niemand tegenkomt, natuurlijk. Dat je helemaal weg bent van de maatschappij van de mensen en dat je gewoon helemaal in de natuur staat. En dit tijdstip van de dag, dat is wel helemaal mooi. En Juri, jij bent ook wel een beetje iemand die zich graag op het strand begeeft. Is het ook een plek voor jou waar jij je wel kan vermaken in het najaar? Ja, zeker. Heel veranderlijk, hè? Zeker nu, het mooie seizoen komt eraan. Dus het gaat weer heel erg veranderen met iedere storm. En dat vind ik mooi, dat je hier zo rond kan struinen en dat het iedere keer weer anders is. Dus echt, Je zoekt ook wel eens wat op. Je hebt iets van een jutter in je, hè? Schelpen, eigenlijk alles wat uit zee komt. Maar ook wat onder het zand vandaan komt. Want daar ligt ook van alles onder. Oude flessen, dingen. Ja, dus ik ben hier vaak te vinden, ja. Nou, dan gaan we het even hebben over zaad. Ja. Dan hebben we het hoogoude zeeraket, begrijp ik. Dat moet ook wel groeien. Het groeit hier. Kijk, daar is het Oh, mooi ja. in bloei. Ja, kijk, dat zie je hier ook allemaal omheen liggen al, hè? Ja. Oh ja, hier onderaan. Juri, hier hebben we dus die zeeraket. Waarom groeit hij hier? Nou ja, zeeraket, de naam zegt het al, het groeit aan zee. Het kan ook heel hard groeien, het schiet de grond uit. Vandaar ook het woordje raket in de naam. Ja, en het groeit hier, je ziet het groeit wat hoger op tegen de duin aan, maar wel aan de rand van het strand. En dat komt omdat het water, dat komt in de winter tot hier. En die zaden van zeeraket die vallen af en die worden door het water verder verspreid. Dus zo hoog als het water kan komen, daar worden die zaden afgezet. En dan begint hij weer met bloeien. Hebben die zaadjes nog een betekenis voor de vogels die met de vogeltrek hier aankomen vanuit het noorden en oosten? Ja, heel veel. Je hebt strandleeuwrikken, sneeuwgorzen, fraters, maar ook puttertjes met een rode kop. Het zijn allemaal vogels, zaadeters die hier zo naar het strand komen en in de hele winter eigenlijk wel hier te vinden kunnen zijn. Allemaal op zoek naar zaden van zeeraket en andere planten. Oh, kijk, hier ligt alweer een groot stuk veen. Oh ja. Het is, hoe oud is dit? Ja, dit is nog vanuit de tijd dat de Waddenzee nog geen Waddenzee was, hè? Dan zie je dat het allemaal laagjes zijn. Ja. En er zitten wel stukjes blad en zo in. Takjes. Oh, hier zit wat. Daar. Hier is een takje. Kijk, het is wel heel stevig, hè? Ja. Ja, toch niet sterk genoeg. Ja, Kijk, daar. hier, een stuk hout gewoon. Ja. Dit komt gewoon, het zijn gewoon echt plantenresten. En ook stukken bomen zitten erin. Komt mede door die najaarstormen komt het allemaal weer bloot te liggen. Ja, die stormen met alle golven die erbij komen, die woelen die zeebodem om. En die komen dan ook bij dit soort oude lagen uit. En dit spoelt dan aan. Massaal op het strand. En er zitten hele grappige dingen in. Dat is wel leuk. Je vindt er ook vaak, als je barnsteen zoekt, hè, van dat hars. Dat kan je vaak ook vinden tussen de veenresten. Dit is het enige duintje wat nog dapper stand weet te houden. Tegen de krachten der natuur. Zie, daar staan wij nu op. Ja. Kijk hier. Hoe gaat het hier in zijn werk? Nou, met de storm, dan komt de Noordzee, die stroomt hier over de Bosplaat heen richting de Waddenzee. Dus vanaf daar zie je de Noordzee, stroomt het hier overheen, zet daar al dat zand af wat je hier ziet. En gaat dan die kant op, richting de Waddenzee. En hiernaast ons eigenlijk, daar ligt de 5e slenk, die je niet meer kan zien, want die is helemaal opgevuld met zand. Afkomstig van duinen, vanuit zee, vanuit het strand. En daar zien we ook nog een restantje van die slenk. Ja, dat is eigenlijk het laatste deel waar nog wel water in staat. Dat wordt dus eigenlijk afgedamd. En dat blijft over. Maar ik denk komende winter dat het daar best wel eens helemaal opgevuld kan worden met zand.
En zo kan zo'n eiland ook weer een beetje groeien. Ja, dus met iedere storm kan er wel zo'n pakket zand worden afgezet in zo'n gebied als dit. Wij maken van aangespoeld plastic een nieuw product. De bewustwording die je daarmee creëert, ja, is eigenlijk meer een trigger om mensen hun afval nog meer mee te nemen en er iets goeds mee te doen. We mogen met z'n allen gebruik maken van het strand. Dus ja, daar mag je ook best wel wat voor meenemen van het strand. Wat rotzooi. Dit is een stukje vispluis, afkomstig uit de visserij. Voor ons is het een prachtig mooi grondstof. Zeker weten. Mooi blauw, dus het valt mooi op. Kan je mooi verwerken in je product. Zeker weten. Nou, dit is de container van de milieujutter. Die ruimen ook het strand op. En nou ja, mensen kunnen daar hun spullen bij leggen. En zo komt het weer bij ons terecht. Zo zie je hier de jerrycan. Nou, dit had dan een mooie Schotse blaas moeten zijn eigenlijk. Alleen, ja, jerrycan is goedkoper, maar het lipje breekt. Ja, en dit spoelt aan. Dit is een kleine greep uit onze producten. Het zijn 2 verschillende soorten bloempotjes. We maken onderzetters. En eigenlijk het hele jutfabriek is begonnen met deze onderzetter. Dit was een van de eerste series die lukte. Na heel veel proberen in de schuur hadden we de goede instelling gevonden van de machine. Ja, deze die blijft ook bij ons, die gaat ook niet weg. En laat je een niertje willen van die Jestnatuur op Skilge, dan kan dat op een heel soort plakken, waaronder deze locaties. We zetten bij de haven op West-Utijn richting stroompaviljoen De Walvis en kuier je het beste met lezers de Noordsvaarder op. Op de zuidkant zit een heegwetter vlechtplak. Bij heegwetter zitten daar betiden duizenden vogels, zoals de redenskriers, stroomlippen en zwartbuik rotgozen. En vanzelf zullen we even bij de Noordzee stroompilterijen om correct te wezen. Je kan een fiets kwijt bij het begin van het pad naar die pilterijen. Hier kunnen je grote groepen kliesterachtigen zien komen. Klim je vooral even op of over een dun voor een machtig mooi uitzicht over de zee. Ben je verder naar het noorden op de fiets naar het Griltjesplak, een marke in het dun. Er stiert het hele jaar lang wetter in en het is een onttrekkelijk overwinteringsgebied voor de pieptilling en de jestooi. En Blue onderwijs naar West goed opletten, want de kans dat je nog meer dwaalgasten uit het noorden zien komen, Blue grut. Reen, ik ga met jou op zoek naar vogels. Is die vogeltrek al een beetje op gang gekomen? En nog niet echt volop. Er zijn er wel al een aantal die zijn alweer vertrokken. En er zijn wel wat mondjesmaat wat vogels gearriveerd. Maar het is nog niet zo massaal als dat het echt kan zijn. Remen, we zijn zo'n beetje het hele eiland hebben overgekrost op zoek naar vogels. Om te beginnen met het strand dicht bij de bosplaat. Wat zijn we daar eigenlijk tegengekomen? Nou, ik kwam op het strand op een gegeven moment een clubje sneeuwgossen. Het was redelijk rustig, dus het is inderdaad nog niet helemaal volop bezig. Maar de sneeuwgossen die lieten zich uiteindelijk wel zien. We hebben ze maar heel kort gezien eigenlijk, maar kunnen zeggen een echtpaar roodborsttapuit. Wat voor vogels zijn dat? Die horen hier ook wel thuis? Ja, nou, ze zijn sowieso thuis. Ze broeden ook wel op de Schelling, de roodborsttapuit. Maar de kans dat dit een broedpaar is heel klein. Dus waarschijnlijk zijn de broedende, die zijn alweer weg. De broedende individuen, die trekken naar het zuiden. En deze komen waarschijnlijk uit het noorden, om een beetje met de temperatuurgrens mee te schuiven. Toen kwamen we iets meer uit de kluiten gewassen vogels tegen in een grasveld. Dat waren op zijn Friese wielsters, schoutpluvieren. Ja. Dat zijn echt doortrekkers of blijven die hier ook nog even hangen? Ze kunnen wel even blijven hangen. Uiteindelijk zijn het wel doortrekkers, maar als het hier dan ook weer te koud wordt, dan trekken ze wel verder. En we eindigen hier op de Noordvaarder, waar er behoorlijk wat vogels zagen. Maar daar is een reden voor, hè? Ja, Noordvaarder is een grote zandplaat aan de westkant van het eiland.
En direct tegen de Waddenzee aan. Het is een hoogwatervluchtplaats. Dus dat wil zeggen dat zodra het op het Wad, waar er heel veel vogels aan het voedsel zoeken zijn, als het daar het water omhoog komt, dan schuiven ze eigenlijk met die watergrens op. En dan eindigen ze op de droge delen tegen onder andere de eilanden aan. Dus de Noordzee als hoogwatervluchtplaats. En dan moet je als mens, als het even kan, een beetje rekening mee houden. Ja, in ieder geval groepen vogels altijd mijden. Weet je, loopt er netjes omheen dat ze niet allemaal de lucht in moeten. Je moet je voorstellen dat die dieren alle energie die ze kunnen binnenkrijgen in de vorm van voedsel, hebben ze ook nodig om de trek weer verder te kunnen maken, om te kunnen overwinteren. Dus iedere verstoring is energieverlies, is een kleinere kans op overleven. Dus dat is belangrijk om daar rekening mee te houden.